How they did it, you know, like the guy was on the ground, walking around, opening fast, you know, and then maar Jess gaat hem, waarom heeft geconstateerd Jan in het café? Ja, dan nu maar gewoon, want ik van, kijk, de kinderen kunnen wij dus nooit zeker weten of het eerlijk waar is. Dat kan gewoon niet, ja. Je hoort natuurlijk heel veel dubbelen, maar het is elke keer wat anders. En ik heb nu zoiets Wat de hel is dat? Laat mij niet meer uit. Maar die vrouw die vertelde mij gewoon, want die hadden vorig jaar hier ook al bellen verder gedaan. We hadden een mensen in huis gehad van een meisje die ook een Spanje stage afgelopen. Dat meisje had hun dus alles verteld, dat het animatieteam heel leuk leek, maar dat het niet altijd hoefde te zijn, dat ze onderling best wel problemen konden zijn. Ja, die had niet hier op de kant gezeten, haar ouders stonden hier. Toen was het meisje een keer geweest voor huilen. Die had hetzelfde gehad met een jongen, dat hielp ze